Nós para aqui na banda de Rose Leerdam Bulo, di gente judi que sou antiano, como que jamele, gente que está fazendo nossa comunidade orgulhoso, que nós temos gente aqui que está exemplar e com outro portuma exemplo na je. Rose, na nome da comunidade, dia mais bem e siga que bom trabalho. Mas danke, me tá aceitar. Sei tabata Rose Leerdam, que a receber 53 pessoas que a receber condecoração real de La Reina e que o alcalde de Amsterdam, senhor Eberhard van der Laan, a integreer. Pabo atra voor die beurs die Berlage, pa nos TV, tras die camera, tabata Tico Vos e Ami, Raymond Labat, bos servidor. Mevrouw Leerdam, sinds 1995 zet u zich op vele manieren in voor de integratie, emancipatie en participatie van etnische minderheden in Nederland. U bent lid van het eerste uur van de vereniging Antilliaans Netwerk en bestuurslid, vicevoorzitter sinds 2006. Voor de vereniging Antilliaans Netwerk organiseert u debatten en bijeenkomsten op cultureel, sociaal-maatschappelijk en politiek vlak, met als doel altijd om de Antilliaanse gemeenschap en de Nederlandse samenleving met elkaar te verbinden. Als lid van de stichting Zwarte Zakenvrouwen Nederland, die zich inzet om succesvolle zwarte zakenvrouwen en managers op te sporen, levert u door uw kennis van de doelgroep en uw hele grote netwerk een bijdrage aan de positieverbetering en integratie van vrouwen uit de etnische minderheid in Nederland. U bent lid van de denktank voor het 1000 Culturen, Kinderboeken en Verhalenfestival, waardoor u vele jongeren in Amsterdam Zuidoost, de Antillen en Suriname hebt geholpen bij het leren lezen. U bent medeoprichter van de stichting Julius Leeft, die politieke en maatschappelijke kwesties aan de kaak stelt door middel van theatrale producties. U bent bestuurslid van Surinet Kameropera, waardoor de samenwerking op het gebied van klassieke muziek tussen Nederland en Suriname bevorderd wordt. En naast dit alles bent u ook bestuurslid van de S4 Foundation, die het verblijf in Nederland van studenten afkomstig uit de bovenwindse eilanden organiseert en begeleidt. Mevrouw Leerdam, het is dan niet overdreven te zeggen, u bent de spin in het web van tal van stichtingen die het belang van de Antillianen en Surinamers in Nederland behartigen. Daarom bent u benoemd tot lid